boord deze Boeing 737. Type 800 onze vlucht naar Madeira. De deur is gesloten en we zullen tussenin vragen aan de verkeersleiding de motoren te starten. Vandaag zullen we opstijgen vanaf de Kaagbaan. Dat houdt in dat we in de zuidwestelijke richting opstijgen. Maken we kort na de start een bocht naar links. Vliegen langs Rotterdam in de richting van Antwerpen en Brussel. En we zullen uitklimmen in eerste instantie naar een hoogte van 35.000 voet. Ruim 10 kilometer. Onderweg komen wij dan nog even bij u terug met verdere vluchtinformatie, de verwachte aankomsttijd en het weer in Madeira. De vluchtuur staat gepland op 3 uur en de 55 minuten. Namens de gehele bemanning wens ik u een plezierige vlucht toe. Cabin crew, check slides on the cross check please. Dames en heren, jongens en meisjes, goedemorgen ook namens de cabinebemanning. Hartelijk welkom aan boord. Mijn naam is Nina Cruz, ik ben uw beurs vandaag op deze vlucht naar Funchal op Madeira. Ik maak erop attent dat roken tijdens de gehele vlucht nergens is toegestaan. Ook dienen vanaf dit moment mobiele telefoons en elektronische apparatuur te worden uitgeschakeld. Dan vraag ik nu graag uw aandacht voor de video met veiligheidsinstructies. Mocht u na afloop hiervan nog vragen hebben, dan zullen wij deze uiteraard graag beantwoorden. We wensen alvast een prettige vlucht toe. Boeing 737-800, een van de meest moderne vliegtuigen ter wereld. Vliegen is een van de veiligste manieren van reizen. Voor u en onze veiligheid vragen we om uw aandacht. Dames en heren, van harte welkom aan boord. De handbagage kunt u opbergen in de kastjes boven uw hoofd. Als het teken niet roken is verlicht, mag er beslist niet worden gerookt. Wanneer mag er nog wel worden? Mag nooit worden gerookt. Ouders met kinderen zetten eerst zelf hun maskers op, zodat ze daarna hun kind goed kunnen helpen. Uw zwemvest bevindt zich in een pakje onder uw stoel. Nadat u het pakje geopend heeft, steekt u uw hoofd door de halsopening en bevestigt u de band via de rug aan de klip aan de voorzijde. Het zwemvest mag pas worden opgeblazen bij het verlaten van het vliegtuig. Om het op te blazen, geeft u een stevige ruk aan het rode label onderaan het zwemvest. Het zwemvest kunt u bijvullen met behulp van het rode blaaspijpje. Als u reist met een baby, trekt u eerst uw eigen zwemvest aan en haalt daarna het zwemvest voor uw baby uit de verpakking. Steek de armen van uw baby door de armopeningen. Maak het zwemvest vast met de clips aan de achterzijde. Om het zwemvest op te blazen, trekt u aan de 2 rode labels onderaan het zwemvest. Het babyswemvest moet reeds in het vliegtuig worden opgeblazen. In een noodsituatie moet u deze houding aannemen, waardoor u wordt beschermd tegen schokken en klappen. De Boeing 737-800 heeft 8 nooduitgangen aangegeven met het woordje exit. Bij de hoofduitgangen klinkt tevens een geluidssignaal. De 4 deuren worden opengemaakt door de hendel te bewegen in de richting van de pijl. Ze zijn tevens allen voorzien van een glijbaan. Deze wordt automatisch opgeblazen bij het openen van de deur. Spring in een zittende houding met de armen over elkaar op deze glijbaan. De luiken boven de vleugels kunnen worden geopend door de hendel naar beneden te trekken. Het luik opent zich dan automatisch naar buiten en naar boven. Stap naar buiten en volg de pijlen op de vleugel. Bij rookontwikkeling volgt u de groene streep op de vloer. Het uiteinde van de groene streep geeft aan dat u zich bij de hoofduitgang of bij de luiken boven de vleugel bevindt. Al deze informatie kunt u terugvinden op de kaart met veiligheidsinstructies die zich in de stoelzak voor u bevindt. Wij wensen u een prettige vlucht met deze Boeing 737-800 van Transavia.
Dames en heren, dank u wel voor uw aandacht. Wilt u dan nu een tafeltje voor uw inklappende rugleuning van uw stoel rechtop zetten en nogmaals controleren of uw stoelriem goed is vastgemaakt? In verband met standaard veiligheidsvoorschriften zal de cabineverlichting tijdens start en landing worden gedimd. Er bevindt zich een leeslampje boven uw hoofd. Ja, maar dat is dus niet die kant op. Dat is dus weg van de onder. Wat is natuurlijk nog niet baan. Ik weet niet waar de baan is. Welke kant die op gaat. Hoe lang is het rijden naar de dingen? 5 minuutjes. Weet jij van de binnenbaan waar die is? Oh, dat is natuurlijk wel weer een keer heen gereden in 5 minuten. Gaat hij daar naar links en gaat hij naar rechts of zijn we er? Vorig jaar naar Amerika was dezelfde baan. Het regent best wel hard buiten. Het regent best wel hard buiten. En een knus gevoel, ik weet het niet. Ja, dat is wel. Nee, het is een andere baan die vliegen we uit rechts. Oh nee. Gaan we weer draaien. Hij zei toch via Antwerpen, Brussel terug. Ja, dat vind ik. Ik denk dat we bij Parijs een beetje moeten stijgen. Nee, kijk, nu gaat hij naar rechts. En dan is het daar rustig. Nou, kijk zo. Nu draait hij een hartaanval. Ik heb wel pijn in mijn nek voor de hele tijd opzij kijken. Ja. Ja. Ja, wel. Ze hebben gewoon expres gewacht tot die ging begonnen met achter. Beste god, vliegtuig. Val omhoog. Kijk, richting de wolken.
gijzer kunnen, weet ik veel. Oké, daar ligt de luchthaven, zie je? Oké, het zit inderdaad wel. Nee, zie je? Zie je? Daar zo landen. Kijk op het scherm dat. Daarna het scherm op is dan naar rechts voor. Ja. Kijk je heel aardig. Waarom moet je dit nou? Straks maak je het scherm op. En dan komen we landen aan die kant daar. Nou, kijk, daar landt hij straks. Dat versiert komt wel uit. Daar is ons hotel. Daar. Ja, dat is natuurlijk constant aanvliegen vanaf de vijf. Dingen mooi koud laten. baan die onder moeten vandaag komen. En dat links, hè? Maar die uit de binnen te kijken. Kijk zo.
dames en heren, jongens en meisjes, welkom op de luchthaven Funchal op Madeira. Ik verzoek u nog te blijven zitten met de stoelriemen vast, totdat de verlichting van de tekenriemen vast wordt uitgedaan en het toestel op zijn parkeerpositie is aangekomen. Houdt u er straks ook weer rekening mee dat bij het openen van de bagagevak een handbagage uit kan vallen. Roken is pas weer toegestaan wanneer u in het luchthavengebouw bent aangekomen, echter alleen in Duits aangewezen rookgebieden. Namens gezagvoerder van Ekelschot en zijn bemanning neem ik nu afscheid van u. Wij hopen dat u ondanks het vroege tijdstip toch een prettige vlucht met ons heeft gehad en we wensen u een heel erg fijn verblijf toe. Dank u wel voor het vliegen met Transavia en graag vergeet. Tot ziens. Kijk, ik deze aan de sluitspits.